VOC en Dalfsen wonnen beide hun thuiswedstrijden. En dus is wedstrijd nummer 3 in deze best of 3 in Sporthal Elzenhagen in Amsterdam. De thuishaven van VOC dat als eerste in de competitie is geëindigd. Thalissa Groen 2-0. En zo begint de ploeg uit Amsterdam prima aan de wedstrijd. Duurt een minuut of 4 voordat Dalfsen voor het eerst scoort. En hier is de ploeg in overtal en scoort Larissa Nussen. 17 jaar. Grote Nederlandse handbaltalent. Maar bij VOC spelen er ook een paar. Zoals Bo van Wetering en Dionne Houseer. 5-4. De achterstand voor Dalfsen. Maar via Nussen gaat de bal naar Lochtenberg. En die scoort. 5-5. Wedstrijd gaat gelijk op in de eerste helft. Nog een minuut of 2 tot aan de rust. En daar is Dominique Koppen met opnieuw de voorsprong voor de Amsterdammers. En de aanval van Dalfsen, al 6 jaar achtereen kampioen. 1 keer onder Richard Kuijer en 5 keer onder Peter Portingen. De coach van Dalfsen die afscheid neemt na dit seizoen en vertrekt naar Krasvolendam. 10-10, de eerste voorsprong in de wedstrijd is hier voor Dalfsen. Ook weer via Larissa Nussen. Komt in de wedstrijd op zaterdagmiddag tegen VOC tot 8 goals. Talita Groen, mooi, prachtig gescoord. En zo blijven beide ploegen bij elkaar in de buurt. Hier balbezit voor VOC via Rozemalen. Opnieuw Groen in de break. Geen kans, maar daar ziet de keepster van Dalfsen Jaren ten Holte die bal gelukkig nog naast gaan. En een goede save ook opnieuw van Martine Hogewoud. Ja, zij stopt bij VOC. Die gaan ze natuurlijk ook wel missen, net als Charis Rozemalen. Wedstrijd kruipt richting het einde. Dit is de Hazen. Die scoort voor VOC. 23-22. Nienke de Wild raak en 23-23. En zo lijken we af te gaan op een verlenging. De overtreding van Fabien Lochtenberg. Die loopt achteruit, handen omhoog. En dan geven de scheidsrechters Lochtenberg rood. Die moet eraf met een rode kaart. Omdat hier de bal van Charis Rozemalen tegen de hand van Fabien Lochtenberg aankomt. En een 7 meter. En zo beslissen de scheidsrechters het kampioenschap van VOC Amsterdam. Een veel te zware beslissing. De rode kaart en de 7 meter voor VOC. Dat na 6 jaar weer eens kampioen van Nederland is.